Goedemorgen, welkom bij het grote postro-event van Bureau de Vries. Eerst maar even een korte stekproef onder de mensen die hier zitten. Hoe maak je eigenlijk postro? Maar soepen of maar molken? Mevrouw Knossen. Maar soepen. Soepen of molken? Ik doe het maar molken. En jou? Ik ben soepen. En jou? Ik heb me nooit maken. En jou? En trouwens, hoe die postro, als je thuis ik eens meidje willen, maar je weet net hoe het maakt, dan kun je eens gewoon bellen. De lijn is die hiepen van de postro helpdesk 058 12 36 18. En vanzelfs, wij zullen hier ik postro meidje, een echte postro pruwerij hebben we hier dagelijks. Ik ga met een paar van uw gasten die het heel goed kennen naar de keuken om postro kleer te maken. Met Bintje Blijnsma van Veerwoorden, met Douwe Oosterbaan en met Roelie de Boer van Oortrup. Nou, succes Karin, succes met die koks. Maar laten we eerst even rondgaan naar de oorsprong van de postro. Het belangrijkste ingrediënt is boekwiet, dat je mooi wel weten. En dat wordt verwerken bij Koopmans Meelfabrieken in Ljouwert. Het weer zelfs het begin van het bedrijf, want in 1846 zette Ulke Klaasens Koopmans in Holwert uitein met het melen van boekwiet. En je bent weer waarom in de keuken bij Omroep Friesland van Bureau de Vries. Want wij zullen hier postro meidje. De soepen en de molken hebben we uit de koelkast hellen. We doen het nou een liter molken in de pannen. Dit is soepen, hè, trouwens, het is een reetpak. Oké, dan is dit verdouwen. Sorry. Want douwen zullen de soepen Ja, postro maar maken. we wippen het even over. Want in deze pannen maar dus eigenlijk de molken in. En intussen douw ik al wat spekjes in de pannen. Ja, dat jet er als bijgerechtje bij de postro. Heerlijk. Maar moet dat direct al? Die spekjes, maar ja. Meestal doe je dat 4 van tevoren. Want dit zijn dus spekjes, ja, geweldig, hè. Maar ik denk net dat hier volle vet van komt, van deze. Want dan moet je eigenlijk heel vet spek hebben. Hier wat wieter wezen, Dit maar. hier wat wieter, want dit is toch, dit is rikken. Nou, net rikken, maar toch groeit spek. Maar dit maakt gewoon koud. Bij elke want als het net koud doet, dan begint het te skiften, de soepen. Ik leer het. Ja, want jou had ik nog net zo vaak die in, hè? Nee, ik probeer het van de jury kleer te maken, dat die het lekker vinden. Nou, dit pakt er ik maar mee, denk ik. Dit pak ik zeker nog even bij je. Hij is altijd gaan, niet alleen, de openbaar. O, zij hiezen en verleid, en samen nou, als weken doet met het water komt en ik sta net verder goed. Heel verschillende technieken, hè? Ja. Ja, zo, en dan komen de stukjes er letterlijk los gewoon bij en de scherpen bij. Maar ik vind koud ook lekker, hè? Ja, hè? Maar, ja, want ik dreven dus van zoveel weer en ik vond het helemaal niet lekker meer. Maar dan gewoon koud en dan in reepjes snijden, maar een beetje boter en dan het scherp. Oh ja, ja. Ja. Toen ik die als zes speelde en naast mij als weer dat ik Netjes, dit is het tweede van het Bureau de Vries postro-event. Nou, de koks ben Kleer, Roelie en Bintje en Douwe. En we hebben de postro al hier naar de studio sleept, zodat elke niet een pruwen kan. Wij scheppen even voorzichtig gewoon op. Lukt het een beetje, Bintje? Het is wel echt een postro, hè? Zeg dat zo. Het is goed, Steve. Het is. Appie Hoekstra, Iska, Jo hebben die herinnering hè, van het postro-staan. Pak maar goed die
hoe die er komt is, dat weet ik niet. En jouw broek hem zelfs ik nog? Nou correct. Ik heb hem nou mooi gekregen, want mijn huid is ouder dan die stond. Maar heb ik hem aangenomen, omdat ik nog pastro hier. Nou, een geweldig mooie herinnering hè, van de Postro-tijd.